maja usukro kabla gen ponuma. Miti hankra sama futro kama isa. Manafu brigiti ninkwa na hamilidai. Na kokotiban fonu. Na fabaladu. Manga nefu basi saisina na kedwa man kedwa mpo. Otrochi maja usu. Usisi kuminintie. Ajamida shogoro yenwae Dajo nanae Mida shogoro yenwae Dajo nanae Anana kemenitie dondrubusu kuminitie a community grota pupipri ankara busur community ukribia sonu matabi bagoro mindi babe community dari adem before tata basi balai basaya nganga basapia de deu kumbalua matade anontonu anonflang dajona nae ajami dajo goro yenwa dajona nae Ajami dajo na nae tade natina baby bada wankara community we troki manja usukuro biko babaje ponu manafu bigitrika tade nasi kai community ado brofodani mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajo na nae ajami dajo goro yenwa dajo na nae dajo goro yenwa dajo na tare ukopizonu kopija goro mindi fabe community Dajona no, zafona bromanu, zafona brotando. Tade ufanuva, mainu ampe lai. Dajona nae, ajami dajona nae. Chidemi dajo go yenwa. Dajona nae, Achimang me baru ang odik mo peuta studio fu SRS. Tire na satra na 1 euro bakan na en ala satra bakan na. Van 1 euro tanga 2 euro bakan na da wapa programa Majau Sumine na Roy alias Aloy. En me bar alading Archimang say Archie via internet. Dit was een Archie in Holland voor Radio Familie. Tapa 105.5 in a tapa kabel nanga 107.9 in a ether. Ook to mikoran mati wala mala misaptaki koroni e Archie masal we Archie Majausu en min mag vergiti un Amerikaans ma sang speciaal bel nu takum bade ma odines ma fu Florida New Orleans mi denki dat beda foto en ala principe de e Archie Majausu. Tide mi abi wan logaste studio span Archie mang mission wang tu presparis madina studio en Master Maknak de aanwezig, Master van Dijk de nanga Christine un paradepaardje, mooi Jan Panisip Chin voor jou zo, benanga un ook toe en nanga etewan tutra sma sang e power asak fu Majausu. Majausu na een programma voor Stichting Kuni Akata en alla satrabakan na van 1 tot 2. We proberen voor Chara Lerikong voor a religie disi in Sernang. Vorige week ben ik bezig aan twee onderwerpen, onder andere op een tak over drink. En toen heb je een tegen bakka. Terwijl tak over drink, terwijl belko in een studio, no bel voor tegen me tak soort drink je avi. If je tak over een algemeen toren, dat if je drink voor assisa, het betekent dat we kan actie, dat we kan pikita pasanti. Maar we wansap in detail, sa je drink, nga suma je drink, fa drink, fa tor waka, dat we wansabi. Ook tot idee, we gop chinse in bakka tap want tusani voor drink. En we hebben 3 onderwerpen op te maken na einde jaar.
einde jari sa ekong en de activiteiten sa stichting Kunye Akata abi voor delen ng gemeenschap. Memang bar masra magnak wang odi masra magnak fa awikifsa. Hoblawo. Kataki zalima yo manauku. Mi hankara min tankara di madanga nefu basi nana ke jampo. Da metro kimaja usuko babla gen ponu masara nungete sara noche ufu inu amplipie dama yesa dama frama inu dama kutawo. Farawe na weti mandani kete kesumche pasi hankara bobi awandani. Ma hankara sara nangoron plasi danga nefu basi nana ke jampo. Ude mentre bo bigini bankama. Tuala ligini sekre da ugita nina bobo tanina yenwa. An a wiki go dat met takanganef gado unak tranga, bon tranga tu. Op een gegeven moment dan bijna mi gi op in bepaalde sani. Dan ik me haal dus gelijk aan. Taki munde na een zo committee dinsdag. Munde samsa? Ja, munde a China day voor me. Dan mine dusan feitelijk, maar met dan precies zaak bezig en zo. Maar even kon ik niet meer verwerken. Den telefoon na den kari fusma. En telek dinsdag mi ba bonfuru ko vanaf maand en teneti na bonfuru zelf atim san dat penema verwerken. Maar telefoon na is aan erbij, min op maar verwerken. Ja, geestelijk, het was allemaal te veel. Ja, okay. En dat sami doe op een bepaald moment die min op trafasi, dan mi kira telefoon. Mi wani verontschuldig mina alami boom klanti, nanga alami boom kompe, nanga alami boom sma, taki na overmag mek mi doe dati, anom de taki min op te maken nangou, maar min op maar verwerken moro. Ik kon het niet opbrengen, veel ik mi bon draai door. En dan tak bobinaf uma mai fa bigi toen zij kirip chins. Alles wat te veel is ongezond. Maar sami mi fenip ching me verontschuldig mi dati dat mi kira telefoon. Ik kon het niet anders. Omdat if mi nog gezond of mi nog boem, mi nog maar je poetu. Ja, mi nog maar je adviescontact mo roko praktisch eraan. Ik ben gewoon mens. Nanga alla de wind aan lesan, maar de wind na was chinde ap van udu. En boven die vervangers ook, dus dan kan je take over. Mi ap vervangers en mi brengt dat ze bij overload. Maar mi ben liben giden. Ja. Maar tot soort varen, teno man bereik mi. Sommige fasie de fi bereik den vervangers. Of lipwan boskopu gimi. Sam we wel chin fering. Dat mina of den weinig of kan dat enigste doemang in Srananja. Die uit Holland Ibris makan bel me, mis van no to bigi, kotwa luku jimi luku saneng, onmiddellijk me reageer en me kota luku soso. Mine taken ti de fusma sabi, maar me taken omdat ik weet dat ik wat dat betreft sociaal, heel erg sociaal midden. Ondanks sang me jere, maar me dwing. En dan ook aan de zodat temi val even uit of hoe man bereik me, dan we de goeie niet afgesproken. Maar we los mij kan we los geeft taki. En bij je van een hoek uit, maar verschillende hoek. Dan doet je hem klachtenbureau. Daarna is hij dan onbetrouwbaar, want mensen kunnen mij niet bereiken op dat moment. Ik weet dat ik over het algemeen moeilijk te bereiken ben, maar boomkwaliteit is vergt moeite voor je kiezen. Dus alles maar one bereik me, dus zo doen in een bereik, alles maar ne kies me direct. Maar andere mensen, me voor mijn petje af, mensen houden als mij daar probeert te kiezen me. Ja. Natuurlijk. Me begrijp des maar den taki dat no de van odo. En een klachtenbureau die de bereren op do tak dapen na Nederland. We zijn ermee bezig. En een klachtenbureau aan een transmatica initiatief na mi. Dan na mi, yo tjai kon chari klachten kon klacht over mi. Nou, mo dwing met alle genoegen. Maar usap wans aan die taki unom agressief nanga denk usrepi wans zo snel. Temi wans man no man was mij jepja no man op een bepaald moment moet je ook begrip daarvoor tonen. Ja. Dus nogmaals, mijn verontschuldiging naar den sma, maar ook naar den sma met tegi tutaki, sabitaki, walibisma is maar een mens. En dat nam me toe, minas malik ala trawang, apis dat me bewani, wat kong. Voor de rest, adruk, ik bereken kerse kong, dadelijk me gwebakas ref na tata, en alles ma jai feti fu, de meet me of them, de one do den sani toe. Dus het is ontzettend druk daar. Met bar odi gelijk gona a kroef uda pena akata di eurokoleki oma botak di eurokolek jakas. De euroko no onder een bepaalde leiding erapen. Gayang Kasivi. Ja, met bar odi na alla desma da pesten klanten nanga patiënten die dapena kondre tu. Euroko. Abrawatra we bari akata Nederland. A heer groepa dati. We bari ook den ketsmi dat zei. En
Ibritra Bunkompe. In het bijzonder Sandam. In het bijzonder Eliante. Alla desma datubar o di nanga pakwasi pa een leeflang enzovoorts. Enzovoorts. Master van Dijk, welkom. Fawi Kifsa. Fawi Kifsa mooi aardig. Lek fa Basiramon Charka visie. Roko furu en ik kom morgen furu everyday. Ja. Maar we zoeken voor zitting. Ja. Na een voorrang, samoro belangrijk. Oké. Dat we pakken en we kiezen je pito. Dadelijk ook komt. Dus in geestelijk religieuze zin. Ja. We kiezen je pito, dat we merken. Oké. En hoe loopt het zo? Oké. Dadelijk ook op tien semoro die pitap den sansang je doel ik bestuurslid voor Akatanono de. Christine, Faigo, Christine, alles goed met je? Ja hoor, goedemiddag ook aan alle luisteraars. Met mij gaat het ook goed. Ja. We zijn ook drukdoende met voorbereidingen van het bestuur uitzenden en ook vanuit de massieleden. En alle andere mensen die ook met Akata bezig zijn. Dus ik moet zeggen, er is vordering daarin. Oké, we gaan er zo meteen ook over praten. Ik zie meneer Wolf binnenkomen. Meneer Wolf, nou bijna, volgens mij bijna een eeuw minoshi. Fijde meneer Wolf, alles aan boven ngay. Ay, mide, mooi. Misdaki kan. Uno yere fide. Misschien. Ik kan wang verrassing gimi. Ja, ik kan wang chimoy sanif de desma yere ook toe. Oh, want die wo fena o draaien boonti daar. Yusuf mag poten gimi. Dan mo beginnen nga Christine. Vorige week meneer Ramon ben bebrokeng bagideng Archimang. Op 1 december. Oké, op 1 december gaat er een lezing zijn. Ja. En de plaats is Lalaroek. Lalaroek gebouw, ja. Ja. De inloop is om 3 uur. Ja. En we beginnen van 4 uur tot en met 6 uur. Ja. Wat kunnen we verwachten? Waar gaat het om gaan? De hoofdthema, dat is dan diepi voedring. Ja. En als bijthema is het wat na de dood. Wat na de dood. En ieder mag dan komen, mag daar komen die geïnteresseerd is. Ik wil namens deze plek uit iedereen vragen om langs te komen. Ja. Want het is leerrijk en je kunt er heel veel vanuit leren voor jezelf, ook als eigen bagage, voor eigen kennis. Dus namens deze roep ik iedereen op om toch te komen. Moeten die mensen aan een bepaald kledingsvoorschrift voldoen als ze komen? Dat moet ik nog even natrekken. Meneer Ramon? Representatief, zeg veel. Ik bedoel, moeten ze een panje meenemen? Is dat verplicht? Nee, niet verplicht. Maar het zou mooi staan. Ja, maar kijk, er gaan altijd mensen bij zijn die het voor het eerst meemaken. Ja. Of zo plotseling bij de hand worden meegenomen. Dus je kan geen verplichting aanstellen. Nee. Maar ik neem aan dat mensen zich behoorlijk kleden. Oké, fantastisch. Masara... Ik zou eigenlijk zeggen belangrijk is je aanwezigheid. Ja, aanwezigheid. Oké. Ja, hoe je daar aankomt, dat is punctueel. Dus de lezing is op 1 december in het Lalaroek gebouw. Yes. De inloop is om 3 uur. De lezing start zelf om 4 uur en duurt tot 6 uur. Klopt. En iedereen is welkom. Juist. Oké. Meneer Van Dijk. Ja. Van deze neuro, wat kan je naar bestuur? Zijn er de vorderingen? Dus we gaan herboen in bestuur. En we zijn bezig met de structuur komen. Voor GPC tapu orga. Dus we vraag de. We ontdekken een vraag naar in Libi Makandra. Ook in geestelijke zin. Die actie taki een structuur moest controleren, moest draaien concept van organisatie. Ja. Per naamsma die abivoeling naar een wintercultuur kan vinden schrijven. Ja. En tangano aroko ewakabong of schoon moeilijk, want na een ontwikkelingswerk, experimenteel. Ja. En een koloko fundament. Basra Roman Charka Fysikba. Dus de woord to de en de idee de. En atap dati we borduur voort voor kan city a fundament na fasi. Fa also kan knapo boom. Ja. En taku uteki na ini praxeri ook toe terwijl waarop die terwijl structuur. Alla de informatie zei ik mopo na den sma die abi die de deel van overlevering van winti cultuur. Van winti religie, van winti godsdienst. Voor kan draai dat poti, voor ta oso meki, dat je alles maar kan vinden schrijven na ini a oso dat toe. Dus dat na alle soorten nieuw veld zou we betreden,
Maar meneer Frede dat hij want daarna heel die geschiedenis ook toe voor Awintik ook toe. Sinds 13 na nieuw fasie, desma voor nu bezoeken nieuw fasie voor kan feni verlichting na ini abiji katibo saribende. Want dat we nog aan ken dat hij na ontwikkelingsgrond voor Awintik ook toe. Ja, oké. Ja toch? Ja. Masara Magnak. Misap taki udena fase pe we proberi fucha walo strukturo kong in sang samusa nga winti. A contact nga din tra organisasi tra din beng bibesi wan her moy santap TV pe fitu fuhini ben apwang asami gas mo susa pre sa de beleg uit. Ook to akata o de base nga desort taki dati pe taki fu pe eigenlijk fu tori fu aslaaftijd e kong verteri? Hersan voor winter draai daaromheen. Het zijn je postentori na nganesan dati die ik gebruik nu voor potting char a praktijk kon afwezen. Dus je draagt dat uit, bijvoorbeeld als je sapre, dan soort van dat verleden schrijf voor ben je zo aan san voor bedragen uit toch? 1 juli enzovoorts. Maar na nganesan dat doe je eigenlijk bezig. Alleen we doen vanuit een fundament do een week af voor afsting. Omdat wij doen dat, maar we horen een standaard. We hebben een speciale eis. Trouwens, men weet ook hoe streng midden apis dat is. Omdat die sadem bigis magim minoan tja verandering koning. Je kan wel met de tijd mee, maar met behoud van alle principes. Dus je ziet altijd een verschil. Tenzij je stem af naar trouwens en we bereiken over zijn takluku. Dis na asansang so afas we chenkong a kwaliteit dena unu heel centraal originele fasani. Ja. A fosten doe de heel centraal na unu in alle handelingen, in alle zingen, alles wat we doen. Oké. Volgens mij go, want mij op het moment belangrijk als mij vergetief kan en dat na Masra Frits van Troon, maar te meneer Frits van Troon de jaren dan akan dit akan wa hetra onder Mi denk ben de moro voor fikari aneng roep meneer Faria op tak meki ajeng en nummer want verleden meneer Faria ben san via studio ook ba maar die dat enkom persoonlijk want ano bereik meneer Faria en go ma pis gro meneer Van Troon sama sang meneer Sanwijs en toe dus bij deze we roep meneer Faria of de Faria meneer Faria op voet contact aan meneer Frits van Troon in verband met agorong sang boprati richting meneer Van Troon. Van Belkonjaso op 49 4x0. Master Van Troon, tevreden dat ik met jou en kon zo? Dat belang. Speciaal idee met Moskou. Hoe je met de bel maar ik ben takken op weer uit. Nee. Maar bel me weer want. Auroko stak neer kiezen door agron me fit one fit maar dan agron de dat je nog zijn. Oké. Abong. Ja. Familie met dat no la bif continue. Ja. Hoe aan mijn telefoon toe dat ik kan met contact. Ja. Nogmaals meneer Faria om met contact aan mij want nu ayer meneer Faria artja programma amus met contact aan meneer Van Troon. Masra Magnak wan prebode ook toe. 15 december. Ja. Vorige week op het dag ook toe over april. Ik zo more informatie die bekend. Fusang. Ja, nou ad precies tak april de 15 december atap jari brief akata. Ad no bekend to taki april e begin 4 euro bakanna tot 12 euro neti. Dus aladen sanda de no fast. Dus 15 december 4 euro bakan na te 12 euro neti. Wogo pchi extreme in april disi, omdat die furusma beshiteme grokonda den bijis mai pre ingi dan a ingi pre be absoan wa indruk tap mi pe me shino soms je ga pre ingi pre awansansa ingi kondu dan ik laat tussen haakjes even na ingi dat pe fano ingi. Maar mi bodenk taki dem chief eerste klas lagere schoolschrijf edu wansan morobum. Pe ingi niet eens no saptak ingi. Of ingi niet eens ne dulek ingi. Ja, praat soort gi de drape. Maar in elk geval, we pre zo diep dat we pre a faya seifu ingi. Dus je jere obja igua faya vuurdans na obja.
Maar in wezen India go kan de zelf maar super nafaya. Dus alleen pis dat we halka lopen. Maar te weet dat Ingi prima raman. Me denk je dat mij denk je dat Ingi schreef de aanwezig in een prima. Nee, ano Ingi makande, maar ano Ingi Yorka, nee. Ingi Winti, Ingi Gado. Je kan dat duidelijk genoeg. Ja, Ingi Gado, Ingi Winti. Dus nou gewoon een Creole dansen. Juist. Winti no ne Ingi, omdat hij doet ben gebruikt voor de oorspronkelijke bewoners, maar ik weet ook dat hij, maar Wan Japanees, wan Hindustan, was niks kan kieswa Ingi na Bosu. Zijn de oorspronkelijke winties van Suriname of het Zuid-Amerikaans continent. Zuid-Amerika, de winti voor apis dat den gado dati. En zijn er spektakels sang ook kan verwacht? Zijn er een spectaculair gedeelte voor begin voor Yoruba kana pe de echte Ingi voor Berna daarop altijd den obijinanga Principa doti nanga. Dat na Ingis Maserefi. Na Ingis Maserefi nanga wan Yoru Shambura. Dus dat Ingi opri Ingi. Ja, Sambura. Ja, Ingi opri Bosu. Oké. En na dati, na ayo dati dan gelijk, wo bijinanga gro Ingi. Dus den gro winti den Ingi sa lek peyeta prasi de winti say hoor atu se le fobo pri aisa to. Dan pri gro Ingi. Dus na puur wa Ingi aangelegenheid, Ingi winti aangelegenheid. Bakadati, agro Ingi en alle de winti die si wo pri in kostuum origineel van ei hoor. Jo sha verschil, jo si de instrument sa e pri de winti, afas van a winti e pri en van ei dansi a verschil de Ingi. Want tijd agro Ingi, da bakadat da wo pri marangi. En sana dati? Na akan de watra, akan de na shoro tu, maar na de Ingi die be den gado die ben de pedeng uroko pedeng de Ingi pedeng cheng mara ben de den nanga kakau den sot sanda de miri also de fosteng dan afas fa winti e kon e dansi dan once man aftegi de si precies fa den de miri dat be uroko heel indrukwekkend. En wanneer den sandim saptaki anu fijn behandelen tasma kon anders if a winti sakagwe asma a one probleem. Bakadati do pre papa Ingi. Pa Ingi na mix tussen pa winti nanga Ingi winti. En amai de meestal altijd ada watra en amanate weer een combinatie voor ready nanga Japanese. En onderscheid de in van de beweeg? Yo sheng in dansi, maar pa Ingi e dansi op se like Ingi winter dansi, maar omdat gro Ingi pa winti na sandi i verplicht voor prije nanga ajida. Omdat demanda ti band awan moksi nanga pa winti en atrawe waka nanga pa winti a aisa en so des i mus pri nanga ajida. En en tumate moksi den krosi meestal langa Japanese na gro Ingi meestal heel fleurig, schreeuwende kleuren. Like Asrana Fraga bijvoorbeeld. Dat na agroinji. Baka appainji, dan wo preding, tewe pre daten pre de kare watra kurmanti. Maar het zijn allemaal in die winti types die de insranang, die de mai pre voor kouru densani, alasani. Dan dat even onder safari, dat na zoutwatra ingi, amate weer hemelblauw. Het moet zoutwatra na se. Ja, ingi dat de. En na Ingi dat ik ne kon zo voor, maar den tak na koning der Indianen. Koning of de Ingi de man taki. En we pre dat in warik samen na aseku, na Ingi winti de wakada pa aseku. Krachti winti ook toe. A kaimang, a Ingi winti de wakada pa kaimang. Shak smakisa kaimang fadagro. Dule kwa kaimang. Ja, dan op bepaald moment de singa Ingi da op een heel mooi voor Shifai sani. A overschakeling de. We pria asampi na Ingi de wakrapa watra dagu en we pre ja dat na de watra winti de watra Ingi of Bozu we pre de ma abwang sanetaki watra bonari na wan type Ingi winti tu. Dat we pre apis dat en de meeste smaken de 90% voor den doemang die de no sabi efi accent sa wat rabonara no sabi en des do sabi kan de wawa ourua of wawan die tek aleri dat de accident sa wat rabonari go ooit go kotwa luku 90% no matay tak ay ingi data wa wat rabonari da ome winti e karso tap so pre meneer Ramon ome winti we pre sebi categorie we pre dus aan sebi winti ja
ano tak sebi winte ko, verschillende, kan ik 20 maar kan kisa een soort winte. Ja, toch? Ja. En alle de winte sam kartang ano, wo prita drong asanti. Dus Masra Wolof voor de man sa ode ook toe. Sowieso. Alle de ervaren droma ukari toe, Malik Sako, Malik Wolof, wa man die kisleri buntu fu mi grandma di sabisan fu ingi winti na Peter Wolof. Mina sabi trasani, abradaf Ernie Wolof. Mina sabi trasani, mami shipat ateke. Te eigo singi den krioro, en na krioro winti de kade ne seku kaiman de soort ingi kou na ingi enzovoort. Dan weinig jongens maar misref ne hoor Peter. Omdat Peter attendim na ba attendi oma af den san mina obia pawinti des af den so. Dat Peter be attend is dami oma da pena abma di kwechi mi malina plak. En Peter of de man di tika san dat boom. Singi ingis sani. Dus nou of de man die zeker wil met moeite voor drapen toe. En jiwans masa abi, je begrijpt? Ja. En baka dat we tapu na nga drong, dat we pri na nga stimofo. Ja. Dat we pri stimofo na grupa voor meneer Bogel. Ja. En dat we pri wat range na nga kopro toe. Let wel, met takbanga meneer Bogel van verstaan samuani. Wan kopro toe moest de, dat is belangrijk hè. Ja. Te je pri inji poku. Na atu ek tak na nga India dati card India of dati de India kong. En ano abiji bas trompet pemchino ome winte go pot de yesen so me aksim sref af if na winti drape. Omdat wan bumbu India fa kong atu no de direct afasi kan da pri dat tapu. Trouwens de man sap dati fu drape. No densma e primoro voor om het geluid me denki of enthousiasme. Ja. Des manier go oma inhoudelijke waarde, a toegevoegde waarde samkong, inhoud vasani, inesheng. Te je pri kopro toe, go omwa apching, schuifbaar, vadik, schuiftrommel, ja. Dat moest de, dat awinti, toe zei kari, pam, te apoko begin ko dak do sing sa makenje tunange de yeren actuate atun an pam da aan de hand dat mi sap etem mi che egro kona dam sap ongeveer na a melodie fat tu dam sap ina so singi do singi a musu do dati atu dati taki bung am belangrijk onderdeel van if you pre ano de eigenlijk in pre bung okay ja fos na nga pakro maar dat e vervangen no en eigenlijk een bastrompet nee horen in een geheel. Schrijf, je moet sabi zeiden naar mij teken. Het hoort niet daar. Maar smal lobby enthousiasme. Mora san biji mora badjes daar meer kan. Ja, oké, bombastisch. Ja. En toesani, een begeleiding in een poku. Mi atakanga bogol ba wa hard drone na ko drum da ini. Da asane furbung. Da je jera inji slag, maar da a poku den instrument e begeleid dati. Dan heb je iets. En daar is ook een heel verschil. En wat renji wo preso apispe wo guafaya en businji wo preso kande wo duan tru mina sabe if na maka snake if na sang ma wo duan sandrape. Okay. En dape da den smau shitaki. India na sansa de denk tak na a watcher of safsani. Ja. India na sanif seranang. Okay. Mi masra Wolof i apuang ichawan CD kong ikang te misang sot poku dape na uno de. Masra Wolof sabi ang srefan to. Koreng. Ja, na traditie bede na Holland da iba want to calibers in a vak fu poku en da ons het wel mooi san kom na dat mitja kon eigenlijk. Oké, ik kan direct play hem dat ja. Dat ons die nou. Ja. Aye ventina o amafo baya nenge konda e aye ventina e mafo baya santi konda e aye ventina o amafo baya aye ventina e amafo baya aye ventina o amafo baya nenge konda e aye ventina o mafo baya santi konda e aye ventina ye amaba obaye aye ventina ye amaba obaye aye ventina o amafo baya ninge konda ye
aye wentina ye. Amafo baya santi konde ye. Aye wentina o. Oh, amajenu. Alembelembe na Afrika majenwe. Lembelembe na Afrika majenu. Alembelembe na Afrika majenwe. Lembelembe na Afrika majenu. Lembelembe na Afrika majenwe. Lembelembe na Afrika majenu. Lembelembe na Afrika majenwe. Lembelembe na Afrika majenu. Lembelembe na Afrika majenu. Lembelembe na Afrika majenwe. Lembelembe na Afrika majenu. Lembelembe na Afrika majenwe. Lembelembe na Afrika Ayeventina o mafobaya nenge konda ye Ayeventina e amafobaya santi konda ye Ayeventina o amafobaye Ayeventina ye amafobaye Ayeventina o mafobaya santi konda ye Ayeventina e mafobaya nenge konda ye Ayeventina o majenu alembelembe na Afrika majenwe alembelembe na Afrika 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 alembelembe na Afrika Ja, een compositie, productie van de heer Ernie Wolf. En Masra Wolf, ik kan explain die soort boodschap ja zo. Ja, dus je rekba tak disna kumantitori en if je arka singi bung da we sabitak ina kulturu en if je tak kumanti da na de elementen van natuur en afas va kumanti meestal manifesteren schrijf na fouru en da je tak na mama fouru bahari tena ning rekondre dus na oproeping voor alle de wan die daar door sano da ning rekondre en dan voor taki Afrika na oproeping den soort pokorisi je gebruikt ook te voor karwan winti kon? Ja, zeker. Na sansa etaki na a boodschap neem baka en efa winti den en fasida. In afgoleg uit sa ay betekent maar dat ay graba sanik ba ay sapsanatori. Me kwam koppeling direct aan meneer Ramon. Fa apokoris et draai zo in a eter smai archi. Smakang kies winti terwijl de archapoku thuis. Als man no set boom door emotionele sani da akang if je set boom. Kijk van zoals one slice abi open wat erop staat door en toch. Ja. Dus daar kan maar if je de boom boeien mag kiezen sani. Je mag kiezen winti. Nee. Als singi wel boom. Ja. En trouwens uitleg de boom toe. At singi de tapen precies zodat is op otem gebruiken. Ja, Masra Wolf, pe apokodis meki? Ja, na dimbe de tap tournee, want to monteren, mi be de tap tournee op Yamande na Holland. Da, want to brada drape benader mi fu be me kwa CD en dan mi do mi andi. En dan usually bedenk a taxi zien, want na kromanti is in ja. Ja, na kromanti, maar ade akmoto uit wan kofru. De doos van Pandora. Het moet uit een koffer en ik van brada Ramon take een heel oude koffer. Ja. En dan zijn we bedenken na zijn we kies voor den bigisma.
Ja. Maar ja, natuurlijk op de juiste bigisma ook te voor Gie abagage dat okay. Mooi zo. Archibald, dit is na programma Majauzu. Maar je mas ramen bij ons takwasan. Nee, me weet ook over Grigri Seifa Ingi. En meneer Ernie bij ons vroeg Sander bij toen me gens maar verstaan piswa Ingi boom. Masra. Ja, meestal wees je Ingi lek safsani. Maar toch de man taki of kumanti taken so inwa mane janfre. Inwa mane janfre. Alles maar op de fasifa en eigenlijk niks no safu want te merwan sani na yoshi fautang. Ja. Maar de bigisma fosi be op want taki ook to taki ingi na bi actie maar toch hij fala green. En if usap sana green na wa buntranga udu. Green na wa buntranga udu da asanda yofi go praxerator morobum. Okay. Abong, Archimand is na een programma met Jousu en Mabi tap bezoek van herpeloton Libisma. In elk geval, de onderwerpen zou bij Abi over het gebouw. Een lezingzang akata over in december na Lalaroek gebouw. 3 uur inloop voor euro bakan na begint aan 6 euro. En u tak gebouw einde jaar pre 15 december sa begin 4 euro bakan na ook toe. En dat duurt dan 12 uur neti. 15 december. Bij meneer Ramon legt uit alle dingen facetten voor apply sang kan verwacht dat en nou we gaan go over het is nu 1:10 we gaan go over tap apisi Master Ramon wang legt het een piece uit voor een drink en Master Ramon een drink zei wang op wat zei wang avontuur na fire herken wang bakru in die drink ja in die drink je drink zo dat sabi nogmaals meneer legt drink uit ja Taiwan legt eruit in Camino, zei je bel me, maar me ji sroto. Ik kan sabi dat te dren dat die dan zo sani. En dan you verstaan tijd dat ik me dren zo sani dan me moest opoluku of wat of onderzoeken morofara. Meneer ji sroto dat je maar lossing een probleem op, maar dat je herken een probleem komende. En te you dren den san samo karno. Te you drene san mokar no, de saptaki i apna ngwan bakru te maken. Akan de wang bakru di de na familie, doordat de ben smafi ben buying of de ben dining of wat dan ook, of a de na familie of de ben wisdens manange ma ano ben moto. Meneer Ramat Fossi Gomorfare, ik kan een kleine korte omschrijving, volgens mij zei Ati voor het eerst aan een bakru. Wan bakru na wan eigenlijk na top takru sani na wan chin dibri wan chat wezen na nga biji ede. En die no ap no wang boom bedoeling. En een meester, de maaitak tegenwoordig Jote Makori. Eigenlijk na een bluffmeester voor grondtapu. Nou een libisma of nou een? Nou een libisma, nou een chinsatan. Ano boonsani. Oké, tjago. En op geen enkele manier, want meer tras mij tak over boom bakru, nanga takru bakru. Wie schop je fugo meki bu ogranga takru, nanga takru ogri. Ja. Ogri na ogri, boom na boom. Ja, oké. Bakru na takru. Bakru, im shileki, te wan voor de smadaka boom, dat pot wan biji wet krosi. Dai pot nang wan pot loot wan black apun. Ibis ma di yo aksi saye shi ay tak look wan black apun dape dat na bakru. Dus a wet cross him shileki de winti den kriye. En dai te wan go mok center dat die abon dai poti a black apun. Dat na a dat opvallen. En het gaat opvallen. Mis va crossi bigi. Des man tak moro luka wet crossi. Nee, luka black apun. Look wan black apun drape. Te aksi saye shi. En dat wan taki a blaka a tam blaka. En a blaka dat is symboliseert je na ogri. Oké. Dus zo, en soms mij want tape ala fasi buwang, mi no kan stel me voor, me awan bi banga bulang atifa no kan bunta. Oké, we gaan naar dreno. Te you drink puspusi, na waf den fasi fa bakru e symboliseren serefi, de saptaki na bakru. En a puspusi meestal te a mano man chimene serefi no fasi de kom keihard blaka puspusi, ma ala puspusi seidre na bakru. Want minus ap ajaini tigri winti de sores reflect puspusi tigri na tigri. Oké. Ja toch? Alla puspusi te iedereen puspusi na bak. Welke vorm laat ik in het midden? En hij maakt uit zang je drink van puspusi. Om mensen puspusi kon je naar drink. Even hij krabi, even hij laibaka, even hij daise, even hij nyang bakuru. Bakuru. Oké. Te you drink baby.
heel kan de 9, voor de 99%, 1% ik kan er een Christian baby dat werkelijk een baby. Het zijn uitzonderingen. Maar voor 99% iedereen baby. En je ziet dat een baby akelig. Tra baby iedereen dat je takikba a tv. Abnormale baby. Ja, of een kleur grosking of een weerie tang ververne ede. Of je ziet dat een baby dus aan zo'n normaal baby nee. Het takanga of een waka ik kan saptak na bakru. Of alla pego is een baby dat api ano. Je vier tak na wa hinder. En te tak na bakru meneer Ramon de misa drink. Sang kamp sana sang kamp sa. Sinds we ook de aanwezig dat met dat na je verstandheid dat je om opoluku onderzoeken nader van adu ko in je drink zijde a ko in iedereen soort pressie a one take in of a take in. Dan te je onderzoek dat in je je tak weer nou asma doe of no na wakai wakanai bakon dat is ching opo of no aben adena bere en a isukutu nadering. En if je de man verstaan met de gewoon kenner voelen. Ja, dan kenner o tegi dat toch waf den sansankari. Oké. Dus baby, if je draait over een abnormaal baby, dan kan je zeggen naar bakru. Te je drink, chinengre, dus no baby moro, maar chinengre 1, 2, 3, 4, 6 jaar, 18, 9, ik kan sabi, sinds na chinengre, na bakru. Solisho, she wel letterlijk, chim bijimang, je stak na wan chimang, kan da ama langa net kwam boy 5 jaar, maar je stak a biji, a lepi, weer jas das na sansami shikba, pe mi af wiki misrefi. Tak amandi sa no am chimang. Takuru sa ja, mi drink ba pede man time tap wan tafra dat ro kon opereer mi. Item shot dat ram ja in head drink. Mi bri pos mi chim kod den tei. Wan chimanga dasanga wan biginefi. En je sinama aitaki amam chimama lepi au duisani. Okay. En te you drink todo. Ja. Dan na bakru, dat na 100% bakru. Want je hebt verschillende soorten bakru. Ik kan, if je drinkt todo, en je she ina drinkt tot zichtbaar helder. Ja, en todo, mine stel me alvast van je drink, wan sweet. Wan sweet todo in wan drink, of wan aangename todo. Dus op de wan ook pipi. Ja. Alla todo. Akelijk ba en inadring om moroferi. En ook kan sweet nooit. En vooral mino denk ik umas mau dren. Tak dat wan mooi dren be abanga wan todo. Ja. Umas ma vrede todo gevaarlijk. Dus todo na bakru. Ja. Todo na bakru. Nummer 5. Nee, minoji 5 den disi na sleutel sani fu a bakru die kan saptak officieel. Wan sandi kan drink over a kartiki. Maar on dat kartiki kan tak trasantu mek mine got ab dati. Maar deze uitsluiten. Oké. Kies Srotogo tap na bakru. Dus in Afghaad doen we kota luku. Im saptaki na dati. En dan voor kan go actief zijde. En hoe of wat. Oké. Voor zo'n archivang, voor mij go naar de telefoontjes. Want Chinsan de ete sang Masra van Dijk moest leggen uit heel kort. Masra van Dijk, sang we bedoelen een boedel probleem, sang of boedel probleem, een probleem. Zou bedoelen een geestelijke boedel. Probleem. Dus een awinti cultuur, abi differenti foto. En oeiere adibere voor een foto dat na een geestelijk religieus aspect van winti. Dat die Basi Ramon legt uit, ja. En dat je abi materieel aspect voor awinti cultuur, dus voor een creole cultuur. En ook een vat desan die samen, dus een geestelijk religieus aspect. Een materieel aspect, dat je een politiek aspect wordt. Een hele katibo voor de voorstens maar voor wie, de voorouders voor wie ben je politiek onderdrukking. Ja. Je begrijpt dat? Maar nou, hoe de na nieuw tendentie, dat we op te maken, we jaren fra boedel, dat dat naar politiek, meestal jaren dat je boedel nou een probleem en dan los op. Ja. Maar wie er contra inzegt en ook op basis voor de overleving voor Masara Basi Ramon, dat je boedel in Suriname nooit kan je een probleem, nou een oplossing. Ja, maar een leerbenadering lijkt nou een oplossing, want dat boedel ik moppen voor de voorouder. En dan uiteenzetting van Basi Ramon is ja zo over Awinti, ja, als centrale thema voor Awinti, na probleem, na oplossing. Ja. Nou, boedel ook toe. Dat na een geestelijke boedel, dat na zijn ook kiesie,
voor de voorouders. Dus de wind is dat dit op een bepaalde territorium, zij erf. Ja, dus dat zou allemaal erf zijn de in een collectief geheugen voor. Ja. Maar aan alles maar realiseren schrijven, aan alles maar sublimeren een collectief geheugen. Maar Basiramon Abba gaven dat hij, dus met die collectief geheugen voor de bigisma, die ben veni a fasie van de kan weerstaan a bigi politiek, na a lichamelijk, na a geestelijk onderdrukking van de men kan ala de ome ondrojari dat hij, voor meku de jaso, je begrijpt toch? Dat na a boedel. Oké. Dus wacht, dat na een geestelijk aspect van boedel. Maar je hebt een materieel aspect. Dat na een roko zou je ben doen, een bigi roko zou je ben doen, dan maak je boom bigi pernasi in zijn kondre. Dus if den pernasi, if a infrastructuur no wenset in zijn kondre, uno boma libi jai na kustvlakte. Dat iedereen mama begrijpt. Ja. En dan nou, u abi, a boedel mekaar bijvoorbeeld, a paradistrict. Nou, een district pe ook toe a boedel probleem e play. Een zogenaamde boedelprobleem. En hoe abita maken, lijkt orga ook toen een boedelprobleem, want a principe in San Museti, een harde infrastructuur, voor stichting Kunje Akata. Abita maken naar uitlopers voor een boedelprobleem. En koloko een constellatie, een overheid, een politieke constellatie, die er bereid voor lukken en San dat fini. Ja. Je begrijpt dat? Dus voor Konak Bavatori, uno na ini a orga den san disi san presenteer ja ook toe de uiting voor a cultureel, a zuiver cultureel gedeelte samen Ernie Wolf Charcafesi ja zo. Want den bigi een opdracht na ini a roken voor a stichting na voor leg vast. Ja, boeit allerlei san nono o den one thing sang wa heripi san escriti documentatie, biografie meki voor een Basiramon 500 pagina's het leven van Basiramon. A boedel, a overlevering, sa overlever, moest leggen vast. Okay. En dat wat hij moest denken en denken praxeri over sana boedel. A boedel, ana appreciëren want die is maar niet naar corona. Nee, natuurlijk niet. Je begrijpt dat? Nee. En a boedel zijn de voorstelsma uno lip kon je nooit kan de een probleem. Nee. Dus moest stap af voor een uitspraak dat hij en een benadering dat hij een oorlogtijn benadering, een politiek benadering, boedel aan een boedel nou een probleem, zijn boedel aan een probleem. Aan een probleem. Nou een oplossing. Oké, wat trouwens ook morgen die pinatori zie, ook in Archimano nog gelegenheid voor Belkom, maar er Ramon want dat was aan het. Nu want praat was aan even naar de luisteraar voor. Omdat we tang neuzen door, we tang suku en we tang charasan ko origineel, maar ook we tang bewijs dat je asan zou je doet ja aan verkeerd. En nog bewijs hoe schrijf maar sanatru in pot konatru en anom de soort trouwang potwangs masker dat de soort tapu terwijl nou wans aan we doen. Dan wala malay eurokalen af akatalik van meneer Van Dijk dat we werken hard achter de schermen. En minom yoku datrafu masra John Courtard datra dat die go neuzen toe en dan adjimwansani utekendor en meestal de kon direct actie dat maar hij klopt hij co-oefening naar die voet en daar zo samen lees voor nou samen tja comfort dirensma dan densre go beslis morofara pd potting en sade wandoangeng ja dan zet ik dit Ruach HaKodeshi Hebreeuws dus Ruach HaKodeshi in het Hebreeuws Heilige Geest awantaki is een Hebreeuwse aanduiding voor God of voor goddelijke inspiratie. Een synoniem hiervan is Ruach Elohim, de adem van God, waarvan ook de naam Rachel direct is afgeleid. Het Hebreeuws woord Ruach betekent wind, sawekar winti. Nou, totdat het ja winti. Adem van God. Geest of adem. Jere? Geest of adem. Hakodeshi betekent van het heiligdom. Dus oorsprong voor de marele gitu na de vawekare winti de karen tu teno. En de benaming dat de gebruik je efi Artimorofara. Ruach HaKodeshi wordt op 3 plaatsen in de Tenach genoemd. Psalm 51:11 vers 11 en 2 maal in Jesaja 63:10 tot vers 11. Als bron van inspiratie rustte die bijvoorbeeld op Mozes.
A brons inspiratie a winti die ben dat op Mozes. Diverse rechters en op de Joodse profeten, de man die dat hij adem basif de man toch de weet dat basim, de jejeman, de jejef ding, zo de bekaren toe. De term wordt ook gebruikt voor de goddelijke inspiratie, die grote rabbijnen, de Edemanhoef, den Jukertki. Die grote rabbijnen zouden het beleven wanneer zij ingrepen en beslissen ten aanzien van de halacha nemen. Dus terwijl ook wan bijisreka. Dus ik bepaalde sanin. Daarna wint is de man raadpleeg. Het Arabisch Ruh al-Qudus in de Koran toont gelijkenis met Ruach HaKodeshi. Dus alle de man na wawinti op tien gelijkenis. Abi verschil dus heilige geestopvatting in het christendom. We gaan naar het eerste telefoontje. SRS, goedemiddag. Gaan we zo maar met Aki? Ja, hallo? Ja, goedemiddag. Dat u spreekt ik? Ja, goedenavond. Zegt u maar. Ik heb een actie. Gaan we zo maar met Aki? Norman. Norman, zeg het maar. Ja, mijn actie. Ik vind er een kaimang. En een kaimang van Betty. Voor apis dat city. Oké. Een bakroetu of nog een trasani. Oh, met meneer Ramon die antwoord afzanti. Meneer Ramon. De ondre nanga dati, kaimano abitra betekenen steeds dreme na unu na uvintirele gim net tak over gewoon trasani. Te ushi kaimale for pre kaima wintita. If ishitaki ishenda isaptaki a wintita de in you bijis malen of a denangai, maar te awan beti dat wantaki yung opodusan fe want yunanging no de rapwa leen e ate brong. En kaimang na eens refe symboliseren fa ade. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo, SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag met Regina. Even een vraagje. Als je nog nooit geweest bent, zijn er bussen, hoe laat en vanaf waar? Als je nog nooit geweest bent, dan zijn er inderdaad bussen. Meneer Rammer, kan je zeggen hoe die mevrouw daar komt op Akata Centrum? Zo, ik denk dat ze een... mevrouw Christine zou het nummer kunnen doorgeven dat die mensen die een mogelijkheid zoeken om daar te komen, normaal zetten we geen bussen. Iedereen komt daar met of in groepjes komen de mensen. Maar ik denk dat we een nummer, het is een heel goede vraag, gaan zetten en dan kunnen we iets organiseren. Want binnenkort ook, laat me het gelijk vermelden, komt Akata met hun eigen buslijn naar daar. Ja, mevrouw Christine. U kunt daar ja, u gaat het nummer zo meteen, gaat u het aan... misschien kan... luistert u gelijk. Okay. Mijn nummer doorgeven. Ik ben Christine. Het nummer is 87 44 095. Dat is snel. Ik ga het nog een keer herhalen. Het is 87 44 095. En ieder die dan aan Akata wil komen, kan dan met mij bellen. En dan zullen we verder afspreken. Voor die dag. Voor die dag naar alleen. Nog één keer je nummer, Christine. Het is 87 44 095. Oké, dus de mensen die naar Akata willen komen op 15 december voor die eindejaarspree, die kunnen contact opnemen met Christine. En Christine zal u verder wegwijs maken hoe u naar Akata Centrum komt. Uiteraard die lezing voor 1 december. Binafte moet ik Lalaroek gebouwd, dat alas masabi. Daar poenen potbussen in, dat ik kan conserveren. We gaan naar de volgende beller. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Hallo, goedemiddag. U spreekt tot meneer Meijnaus. Meneer Meijnaus, zegt u het maar. Ja, ik zou graag meneer Ramon zijn nummer willen krijgen. Is dat mogelijk? Dat gaan we aan het einde van de uitzending gaan we dat bekendmaken. Oké. Dankjewel. Bedankt. Doei. Hoi. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Hallo? Ja, tot wie spreek ik? Ja, goeiedag. Met Vanessa. Vanessa, zeg het maar. Ik wilde wat aan die meneer vragen. Hè. Wat het betekenis hiervan is, als je gedroomd hebt dat je in de verwachting bent en je hebt een baby gehad, wat dat is. Want ik heb zelfs nog ook geen kinderen, maar ik kreeg het wel vaak in mijn droom dat ik in de verwachting ben en ik krijg een kindje. Dus is dat ook het betekenis dat het ook die bakro is of zo? Meneer Ramer gaat u daarop antwoord geven. Eigenlijk hebben we dit vorige week behandeld. U heeft waarschijnlijk niet geluisterd, maar meneer Ramer gaat u daarop antwoord geven. Meneer Ramer. Ik denk dat ik weet het niet precies, want ze zeggen dat niet, maar
ik denk dat ze wel in een situatie verkeert waarbij ze een kind wil. Maar als ze dat niet heeft, ik kies er wel. Maar dat betekent, er is iets gaande dat ze moet onderzoeken en het kan worden opgelost voor Akisapje in werkelijkheid. Maar ik denk dat dit, nou was massa one ching. Oké. Maar als ze dat niet zijn, dan denk Akisapje. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Oh, met Ellie, goedenavond. Zeg het maar, Ellie. Wat wil het zeggen als je met kokosnoten droomt? In allerlei vormen. Dat was mijn vraag. Meneer Raman. Ik zei het, 3 kronto, zij droom allerlei vormen, maar ik denk Chimbruya de ine libi maar 3 kronto even onder pina. 3 kronto even onder pina. 3 kronto in San Chimoni. Oh, dat is halmi. Ja, maar tentak pina, minotak asma a dame dape e pina, maar dat wantaki met de zeker akalukudaki, wansan leki mone kone anumane tang en ups en downs de voeren. Oké. Ching onstabiliteit. Ja. En Saras, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Hallo? Ja, tot wie spreek ik? Ja, Solo. Ramon Mayor. Bro, i radio tranga tumsi. Era mi chimora bono? Meyer valak bono. Oké. Meneer Ramon, ik kwam opmerken dus vandaar niet al even. Over een mogelijkheid te drinken. If adren de eng, dat een mogelijkheid voor weekends er in het drinken. Nou, eigenschap van mij ook, dus mijn wasabi, sana precies. Oké, meneer Ramon, Giapiki, meneer Ramon. Voerus ma aba eigenschap dat heeft. Zoals ma abe ma de no sabi en de ne me gebruik van. Maar een pisbo we zijn vis ref dat ik geen stranga. Jong man, im abi isref ini egi anu. En het betekent gewoon dat ik tranga via je. En zoveel anderen hebben het, maar soms man, je schrijf gona se voor spiritueel. Ze leven maar omdat ze leven. Maar nou afdeling die kan behoed je geest voor ano char as chingo in probleem tijdens asribi. En eigenlijk te je drink of mino waka fesif go in diep zaak voor a lezing, maar drink nou een pis uit trading hè. Ja. Waarbij geesten treden. Ja, waarbij hij niet bepaalde sani. En me normaal zo van de if me go faraf also dam shida ka prespem konja mo fa don go in wara fe mo long ko bakara. En dat nou wikito. Oké. SRS goedemiddag, tot wie spreek ik? SRS goedemiddag, tot wie spreek ik? Hi, Ron. Ron. Hi, Taki. Meu actie apa darape taki videre nanga imadina demoralibi da kari kon puton bangji te givis don en dan ano tak moro lang anang ayo madang auron tikile kon staff en da lang enji ini ano de tiking sana belinati. Dit kan nog meneer Ramon? Ja, ik denk adren krinofo, meneer Ron na boomkring, maar imma kan de imma, maar niet in de meeste gevallen naar kra. En alles mis na yuma ojiwa wa yeye fensei, na wa yeye. Maar amus op sador yukra, ikra mus nemen aan. Ja toch? En at staf na no san of de na of den top je van abere of zo. Die overhandigen. Dus nou overdracht. Ja. Oké. En na inbegrepen schrift notaki, ik heb een opdracht. Ja. Oké. En dat kan manifesteren in een die Morofara. Sowieso. Oké. En Saras, goedemiddag, tot wie spreek ik? Goedemiddag. Tot wie spreek ik? Ik heb een beetje laat. Oh, je spreekt met Sandra. Sandra, zeg het maar. Bel je uit Nederland? Nee. Oh. Gewoon Suriname. Suriname, gewoon Su, lekker Su. Oké, zeg het maar. Ja. Oké, ik heb jullie vorige week gevolgd, maar vandaag heb ik een beetje laat ingeschakeld. En er zou dus, of er is morgen dus een lezing, hè? Nee, niet morgen. 1 december is er een lezing aan de Lararoek gebouw, aan de Lararoekweg. En het begint, de inloop is om 3 uur 's middags en de lezing is om 4 uur en het duurt tot 6 uur. En het gaat over, het thema is, even horen, moet ik even spieken. Hoe diepi fu drink en wat na de dood. Dat is het thema van onze lezing en die is op 1 december. 1 december, zijn er kosten aan verbonden? Nee, u kunt gewoon daar naartoe komen en komen luisteren naar wat er allemaal te vertellen, wat we daar te bieden hebben. Oké, want ik was er bij de vorige lezing in Torioso, dus ik wil er ook graag bij zijn. Oké.
Oké, ja, bedankt voor uw bijdrage. Oké, ja, hoi, nou. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Goedemiddag, met Monique. Monique, zeg het maar. Ik heb even wat. Monique, je radio is luid. Zet even bij de luid. Even hoor. Mijn moeder is al... Hij staat nog luid, Monique. Ja, hoort u mij? Ja, ik hoor je nu beter. Mijn moeder is al 2 maanden overleden, maar het is namelijk zo van dat ik... je gaat je droom niet uitleggen, toch? Niet dat het is dus wat ik heb gedroomd, dus wilde ik even wat antwoorden daarom. Dus ik kwam aangefietst en mijn moeder stond op de brug. En een buurjongen zei tegen me van dat die kleine van me, hij is nu 2 jaar, heeft een baby in de keel gebeten. Dus daar rende ik nou mijn moeder voorbij naar binnen. Maar daar zat mijn vader op de stoel en die baby lag gewoon te slapen. Maar je zag niets. Dus die baby was gewoon aan het slapen, laat me het zo zeggen. Dus ik wilde weten wat dat eigenlijk te betekenen heeft. Meneer Ramon, is dit te persoonlijk? Nee, maar ik denk, zij de picking, ik denk dat ze hulp nodig heeft. Nou, sans heeft ze een skinserefi. Want sans heeft ze tussen Emma en Kra en Pana op Yassande Nanging. En de rest naar Asansan Kombei. Die dit tussen Enang en Ching en dat naar Chima Bakru. Oké. Maar als we samen onderzoek boven schrijven, nou een pistool heeft zijn. Oké, aan het einde van de uitzending maken we het nummer bekend van meneer Ramon. Als hij behoefte heeft om door hem geholpen te worden, dan mag hij het nummer gebruiken en naar hem toe bellen. Is goed. Afgesproken? Dag mevrouw. Oké, mensen, nogmaals, dit was nog op het randje, denk ik. Maar omdat ik dacht van, Abba, Aweng dis no. Ja. Terwijl belkong, unokoleg uit sana het drink. Ik kan actie algemeen sani, if je drink over wan keskesi zij betekent, if je drink over wan agu zij betekent. Maar nog leg uit dat iedereen die zie en dat, dat doen we niet. En aan mevrouw Sonnet, vergeten dan 1 december, dat is de Tamarabo wangona presi, maar met Beijing, en dan vergeten dat van ben Gotamara, dan ashitaki abrasi da pera daruk nabisma. Dat we abowanga abrasi en dat we leken huis de. Oké, als je maar naar 5 over 2 no de. En moet ik het 2 telefoontjes, dat we abif stappa programma. Dus SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag meneer heren. Ik wou namelijk, met Angela. Angela, zeg het maar. Ik wou vragen aan meneer Ramon. Dit is geen droom hoor. Dit is bij overkoop. Oké. Alsjeblieft. Mijn zus is ergens geweest. En men was bezig haar te baden. En het was een kromantie. En toen zei ze aan de betrokkenen, leer me dansen. En toen zei de betrokkenen tegen haar, acties, samekis, leer je dansen. Heb ik tegen mijn zus gezegd, lukuna loch toe. En dan begon ik te dansen met mijn zus. Op een gegeven moment, meneer Ramon, mijn vrij gwa loch toe. Mijn vader gwa baka. No was man no de voor me. But once an had me, dat no once man no ben de voor me, stap me eye. Dat was het en ik wou graag van meneer Ramon persoonlijk horen wat het is. Oké, bedankt voor uw reactie, meneer Ramon Aspantori. Den taki pre-fetetjiri stond. Aldoende. Dus je ik knap na ngaisa, maar asande moro na jufu konadoro op dat moment. Maar het is gewoon een ondersteuning naar elkaar toe. Niets anders. Niets meer, niets minder. Niets minder. En dat betekent dat je wansan bij doet er werkelijk. Oké. Want die no, maar tak na alamang ne dusan boom. Ja. Sommige man dusan boom. Ja. Archimang, laatste telefoontje. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Hallo, tot wie spreek ik? Ja, met Delcy. Delcy, zeg het maar. Ja, ik wil meneer Ramon vragen. Wat betekent als je droomt dat ik heb gedroomd dat ik zie alleen maar naalden op mijn bed en op mijn kussen. Oké. Die naalden zijn ik zie alleen maar naalden zijn gestoken op mijn bed en op mijn kussen. Oké, meneer Ramon gaat... En nog iets.
En soms droom ik dat ik seks krijg met een manspersoon in mijn slaap. Dat je seks krijgt met een manspersoon in je slaap? Ja. Oké, is genoeg. Meneer Ramon gaat daarop in. En bij deze dame is het alvast dat hij en skin doty. San dot en skin is punt 2, maar ik denk dat we extra san dot en skin. We extra san dot en skin en dat hem onderzoek en dat na apisi nai nanga in een kunsu nanga embedi. Dus we extra san dot en skin en a was van kies. Onrein bedoelt u daarmee, ja, no? Ja, we san dot en skin onrein ameki die heel vervelende gevolgen ding en dan een long run heel chronisch als siki dan takru hebi. En atrapis pataki ai kisi omgaan ng mang in Siribi ano takwang bigis chima of een speciaal beschrijven takwang mang. Akan de wan pisi fudati na anaisa aishi des as masa ekoning. En anaf de altijd tak na ampuke kayo of dati akan de wan dwengi die ekoning sondro ensabi. En dat te manifesteren zich in een man. En manifesteren zich soms je soren amaridelijk, maar soms je soren te kluku den nai. Dus na problematisch specifiek factori. Dan begrijp dat kan de dwengi daar in die sondro ensabi. Ja. Dat na sribi prestori psadra. Ja. Meshitaki a telefoon na roodgloeiend ala den lampu leti. Minesitak meneer Wendel Pinas door dus mogo ito een laatste van meneer Ramon dat was top echt want zo. Ja, SRS, goedemiddag, u bent de laatste beller. Hi boy, ik ben nog gelukkig gehad met jullie daar. Met mij gaat het goed. Zo. Tot wie spreek ik? Maar Wilma. Zeg het maar. Een vrouw die belt net aan. Ik zag dat misdon no in me also met denking. Of hij bel, maar moet bellen later. Nou, mijn master familie hier, no. Want kennis met een brides, maar het is te luid, no? Het is goed. Dat is maar even heeft tak op radio. If je was aan tak, ik heb een kennis, ze is 70 jaar geworden. Dat zij denken, als mij bel me, is het tak van dren van laf in auto nanga dis nanga dati. Mi tak misa tak lafu no, dat is zo best, maar ja, het hangt ervan af van, min ook vaarlijk, ik heb je man dat peren. Maar dat hij mi tak adren tak ook toe. Want die heeft brok ook moeten uit hem. Zo net een kwartier geleden hij bel me dat inderdaad dus was gaan plomberen. Zeker dat hij zwakkie. Hij zei me dat terwijl hij kou een pies brede. Dat hij me dat wel dat je hebt schone drink. Maar misa België no voor actie. Hij drink ook tang en mas dat de 3 jaar ik bat hij poetsen en mas rasting. Het is mijn vrede takkie. Mina sabab na shende share. Dat heeft me af minuto met tak en gewoon klaar. Dat me bij een actie met koe wang reti met Archie want hij Archie no. Oké, op wanneer Ramon ook erop in. Maar vrouw vinden dat me denken vrouw, no me denken vrouw bel. Dat gaat door ook. Maar anyhow, maar bellen later. Ja. Angelique. Ja, is goed. Ik wens jullie fijne tijd en mi loop maar bellen bij je man, die zou me op een telefoon. Ja, dankjewel. Ik grand aan je voor, ja? Abo, oké. Masra Ramon. Ja. Asan sam mataki lafu hè? Ja. Lafu no boindring. Lafu no boindring. Lafu smanom lafu ano wan boon teken. En wantra uitdelen den sroto samen die dan leg dat uit, maar ik zat taki lafu no boon. Maar apisi voor dren voor actiefin, mi denk ik gewoon letterlijk dat ipsa. Ano abi trasan telas. Ada nou betekenis? Nee, agop letterlijk, dus adren me apsa. Dat zou kunnen gebeuren, maar toen zie jugu na sukunem baka, want werkelijk had ik al plombeer atifi broken, ja, dat is ook. Aben dremen zo toe. Dus het zijn dingen die letterlijk. Soms zijn je 4 viski ante opsa. Oké. Als je bang, kono nak bafa uitzending disi. Dis na programma Majauso. Mi hoop dat je alle de archibang voor de trouwe luisteraars. Kisip chinso mee baka voor avintierologie. Aben spantide, aben druk in de studio. Maar mi denk dat je aben een redelijk boe uitzending dat je alles maar kon aan de trekken. We gaan weer tappen uitzending die zien naar one ding pokoe voor Mastera. Een van mij een beetje een nummer voor Christine Bakka, dus maar een PK-bus. Ja, een nummer voor Christine. Een nummer voor Christine 87 44 095. 87 44 095. Kunt u bellen naar Christine. En dat na voor bel, voor vervoer, mogelijkheden voor Lugo kan door Akata naar Republiek.
En if we bel Masa Ramon voor Abi voor kiezen Jeppie, dan 85 95 166. Het is lazy 85 95 166. Dat nou nummer voor Masa Ramon. En beetje denk ik nog kost de man bereik me. Binnenkort wordt binnenkort komt een nummer gelijk aan meneer Ja. Heb ik een nummer samen op naar Holland naar Seranang een dubbel sim. Nou als man op mijn dubbel sim nummer kaartje hier. Doos apparaten. Even, dan is mijn kiezen gelijk toe. Want dat heb ik gewend hè, vertel ik mi doro dat in december. Ja, alsjeblieft. Alsjeblieft. Hoe kan ik bereiken? Masa Ramon in Holland. 06 37 11 29 92 06 37 11 29 92. Dat na een spoedgeval te meneer Ramon de in Senang. Het is een dubbel nummer. En nou die is na 06 een nummer voor Holland en na dubbel nummer naar 757 1086. Dat gaat nou gewoon telegie nummer. Nee, if je belling, dan mij bel, laat u kan kiezen me dat. Oh, oké, nog een dubbel sim nummer. Dus 757 1086 om 06 37 11 29 92. Archimang met Baruan Odi en te Trawiki Baka. Amamsa, oh, mamsa, amamsa, mamsa. Abuso baro nimba o amamsa ubejo ananu mamsa amamsa o mamsa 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 abuso baro en uiteraard Archimang zometeen Masra Wendel Pinas ng Tapsay Tori.